We live in a day when God's word is under direct attack. We leven in een tijd waarin Gods woord direct onder druk staat en aangevallen wordt. When we as believers are faced with the decision Een tijd waarin wij als gelovigen geconfronteerd worden met de beslissing to either believe what God has revealed in many centuries past, met de keuze om ofwel te geloven wat God gedurende vele eeuwen heeft geopenbaard, or to accept what is demanded of us by our society today. of om te accepteren wat onze maatschappij van vandaag de dag van ons eist. Very few subjects reveal this with as much clarity as the issue of human sexuality. En er zijn maar weinig onderwerpen die dat zo duidelijk laten zien als het onderwerp van homoseksualiteit. Western society was based upon the foundational idea that we were created by God. De westerse beschaving is gefundeerd op het fundamentele idee dat wij zijn geschapen naar het beeld van God. And that therefore God has the right to determine how we are to function to his glory and his honor. En dat om die reden God het recht heeft om te besluiten en te bepalen hoe wij zouden moeten functioneren tot zijn eer. And since we are made in his image, he has the right to define the categories of our expression. En omdat wij naar zijn beeld geschapen zijn, heeft hij het recht om de categorie van onze uitingsvormen te definiëren. All of Europe's history from the time of Christ onward has been built upon those categories of law and thought. En de hele geschiedenis van Europa sinds de komst van Christus is gebaseerd op die categorieën van wetgeving en van denken. But we now live in a society that no longer has a creator. Maar we leven nu in een samenleving die meent geen schepper meer te hebben. Mankind is nothing more than a cosmic accident. De mens is als het ware niks anders meer dan een kosmisch ongeluk. The secular worldview says that we are a bag of fizzing chemicals. En het seculiere wereldbeeld zegt dat wij mensen slechts chemicaliën zijn die maar wat tegen elkaar botsen. And that your thoughts and intentions of your mind are simply chemical reactions. En dat jouw gedachten en jouw hersenen, dat het slechts moleculen zijn en atomen die met chemische reacties tegen elkaar botsen. There is no objective reality to which we can make appeal or reference. Er is geen objectieve realiteit meer die de maatstaf is voor ons. The Lord Jesus Christ did not teach in accordance with such an understanding of the world. Maar de Heer Jezus Christus heeft ons niet zo'n wereldbeeld bijgebracht. And so if you and I are going to follow after him, we are going to be walking in a very different path than the society around us. Dus als wij de Heer Jezus navolgen, dan zullen we ook een heel ander wereldbeeld hebben dan de wereld om ons heen. I have been asked to address the Bible's teaching on the subject specifically of homosexuality. En mij is gevraagd om aan jullie te laten zien wat de Bijbel leert specifiek ten aanzien van homoseksualiteit. Most people would say that there are 6 clear, unequivocal passages that address the issue. De meeste mensen zouden zeggen dat er 6 schriftgedeelten zijn die het duidelijkst en het ontegenzeggelijkst spreken over dat onderwerp. 3 in the Old Testament and 3 in the New. 3 in het Oude Testament en 3 in het Nieuwe Testament. I think that there are more than that actually. Ik denk dat er daadwerkelijk veel meer zijn. But I think one of the traps that we can fall into Maar een van de valkuilen waar we in kunnen lopen is focusing solely upon these texts. is dat we alleen op die teksten gefocust zijn. We do need to know exactly what they say. Het is heel belangrijk dat we weten welke teksten het zijn en wat ze zeggen. We need to know how people are trying to twist what they say. We moeten ook weten hoe sommige mensen deze teksten verdraaien. But you and I need to recognize that the Bible's teaching on this subject is much broader and deeper than only 6 verses. Maar jij en ik, wij moeten erkennen dat wat de Bijbel leert over dit onderwerp veel breder en dieper is dan slechts wat die 6 teksten te zeggen hebben. There is a deep
positive biblical teaching about God's purpose and how he has made mankind. Er is een diep en een positieve boodschap ten aanzien van hoe God de mens bedoeld heeft. We actually have a beautiful message for our society about maleness and femaleness. We hebben eigenlijk een hele mooie boodschap vanuit de Bijbel voor onze maatschappij ten aanzien van mannelijkheid en vrouwelijkheid. About the glory and the beauty of being a husband. Ten aanzien van de heerlijke roeping om een echtgenoot te zijn. The glory and beauty of being a wife. En de schoonheid en de heerlijkheid van het zijn van een echtgenote. How glorious fatherhood and motherhood are. Hoe heerlijk vaderschap en moederschap zijn. These are concepts that our society has lost any foundation for truly honoring. En dit zijn concepten waarvan onze maatschappij eigenlijk, doordat ze geen fundament meer hebben, niet goed weten wat het betekent. And so before we look at the prohibition passages, Dus voordat we gaan kijken naar de verboden die we in bepaalde teksten zien ten aanzien van homoseksualiteit, I want to remind us of at least one of the positive texts. wil ik jullie eerst wijzen op een van de positieve teksten. In the Gospel of Matthew, chapter 19. In het evangelie van Matthäus, hoofdstuk 19. And there, when the Jews attempt to bring Jesus into a contemporary debate about divorce, Daar zie je dat de fariseeën willen een discussie aangaan met de Heer Jezus over echtscheiding. wanting him to take sides between two of the schools of the Jewish leaders. En ze willen eigenlijk dat Jezus partij kiest voor een van de twee kanten van de discussie die gaande was in de school van de Joodse leiders. Jesus refused to play their game. Maar Jezus weigerde om mee te gaan met hun spelletje. So in verse 4, Matthew 19:4, Dus in Matthäus 19, vers 4. he answered and said, "Have you not read that he who created them from the beginning made them male and female?" Daar staat, en hij antwoordde en zei tegen hen, hebt u niet gelezen dat hij die de mens gemaakt heeft, hen van het begin af mannelijk en vrouwelijk gemaakt heeft? And said, "For this reason a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh." En gezegd heeft, daarom zal een man zijn vader en moeder verlaten en zich aan zijn vrouw hechten, en die twee zullen tot één vlees zijn. So they are no longer two, but one flesh. What therefore God has joined together, let no man separate. Zodat ze niet meer twee zijn, maar één vlees. Dus wat God samengevoegd heeft, laat de mens dat niet scheiden. So what was Jesus's response to the Jews? Dus wat was de reactie van Jezus naar de Joden toe? He pointed them to creation itself. Hij wees hen terug naar de schepping en de scheppingsorde. So from Jesus' perspective, you're never truly going to understand man until you understand that man is a created being. Dus vanuit het perspectief van de Heer Jezus zul je nooit de mens waarlijk begrijpen, totdat je begrijpt dat de mens een schepsel is. Jesus did not die to redeem bags of chemicals. Jezus is niet gestorven om zakken met moleculen en atomen voor zichzelf te kopen. He died to redeem a particular people who are made in the very image of God. Hij is gestorven om een groep mensen te verlossen die gemaakt waren naar het beeld Gods. And when God created man, he specifically made mankind male and female. En toen God de mens schiep, toen schiep hij de mensheid specifiek in mannelijk en vrouwelijk. This is a good and beautiful thing. En dat is iets goeds en iets moois. This is part of God's purpose. Dat is onderdeel van Gods plan. Do not let the world cause you to think in any other fashion. En laat niet toe dat de wereld je ertoe leidt er anders over te denken. And that maleness and femaleness is then illustrated in marriage. En die mannelijkheid en vrouwelijkheid wordt dan samengevoegd in het huwelijk. He says, "For this reason a man shall leave his
what? Father and mother. Hij zegt, daarom zal een man zijn vader en moeder verlaten. Fatherhood, motherhood resulting in children. Vaderschap, moederschap, resulterend in kinderen. I can't walk around the campground and dodge all of the soccer balls flying by without realizing most of you already agree with me on this. Ik kan niet over het conferentieterrein lopen zonder dat ik allemaal voetballen langs mijn hoofd zie vliegen. There are a few kids running around out there, Er zijn een aantal kinderen hier zo. and that's a good thing. En dat is iets goeds. But eventually that man leaves his father and mother and is joined to his wife. Maar uiteindelijk zal deze man zijn vader en zijn moeder verlaten en zich aan zijn vrouw hechten. And there is no way in this text to redefine what husband and wife mean. En er is geen manier om te herdefiniëren vanuit deze tekst wat een man en een vrouw zijn. There is an inherent understanding of what a husband is that cannot be separated from maleness. Er is een duidelijke les hier te zien ten aanzien van wat een man is, wat niet gescheiden kan worden van mannelijkheid. And there is an inherent reality of what a wife is that cannot be separated from femaleness. En er is hier een inherente werkelijkheid zichtbaar ten aanzien van de vrouw, die maakt dat je de vrouw niet kan scheiden van vrouwelijkheid. And that which is created does not have the right to redefine itself. En dat wat geschapen is, heeft niet het recht om zichzelf te herdefiniëren. In Jesus' own words, this is creation we're talking about. In Jezus' eigen woorden gaat het hier om de schepping. And the creator gets to define what male and female, husband and wife are. En het recht is voorbehouden aan de schepper om te definiëren wat een man is, wat een vrouw is, wat een moeder is en een vader is. And the only way that the two becoming one flesh can take place in God's order. En de enige manier waarop het kan plaatsvinden dat die twee één vlees worden in de orde van Gods schepping. The only blessing that God gives De enige zegen die God geeft is when a man and a woman come together as husband and wife. is wanneer een man en een vrouw samenkomen als echtgenoot en echtgenote. There is no one flesh between two men or two women. Er is geen één vlees onder twee mannen of onder twee vrouwen onderling. And when Jesus says, "What therefore God has joined together, let no man separate," En wanneer Jezus zegt wat God samengevoegd heeft, laat de mens dat niet scheiden. that means there is a divine mandate and a divine blessing upon those who are obedient to his created order. Dat betekent dat er een goddelijk mandaat, een goddelijke opdracht is en ook een goddelijke zegen aan hen die gehoorzaam zijn aan zijn opdracht. So we learn from Jesus's words En dus leren we vanuit Jezus' woorden hier to answer questions about marriage by going all the way back to the beginning. om vragen over het huwelijk te beantwoorden door helemaal terug te gaan naar het begin, naar de schepping. And this then becomes the foundation upon which we can understand En dat wordt dan ons fundament om te begrijpen the texts that specifically lay out the borders of appropriate sexual behavior by mankind. om die teksten te begrijpen die de grenzen aangeven van wat nog passend is bij deze scheppingsorde en wat niet. But I hope you see that if all we look at are the borders without providing the positive foundation, we're putting ourselves in a difficult situation. Maar ik hoop dat je begrijpt dat als we alleen maar kijken naar die grenzen zonder te definiëren wat eigenlijk de kernconstructie is, de zegen waar het om gaat, dat we onszelf dan in een moeilijke situatie stellen. So when we go back to the Mosaic law, Dus wanneer we teruggaan naar de wet van Mozes, there is a foundation that Jesus himself taught exists in that law in the Creator himself. dan moeten we erkennen dat er een fundament onder die wet ligt
wat Jezus zelf heeft onderwezen vanuit de scheppingsorde. Now, before we go back to that law, let me make one other statement. Voordat we teruggaan en kijken naar die wet, laat ik nog één ding zeggen. Very often you will hear individuals say, this can't be an important subject because Jesus never mentioned it. Heel vaak hoor je tegenwoordig mensen zeggen, dit is geen belangrijk onderwerp, want Jezus heeft het nooit genoemd. Now, I know it's right after lunch, so let me ask and see if you all are awake. How many of you have had someone say that to you? Jesus didn't mention it, so it can't be all that important. Nou, we hebben net gegeten, dus sommigen zijn nog niet wakker, maar hoeveel van jullie hebben dat wel eens gehoord? Dat iemand zegt, het kan geen belangrijk onderwerp zijn, want Jezus heeft het er nooit over gehad. Okay, there's only 3 or 4 Dutch-speaking people that had that happen, but a bunch of English-speaking people did. De Engels sprekenden hebben het vaker meegemaakt. Actually, the English-speaking people did. Their arms got tired by the time I got done, so they had Of to misschien put them hadden jullie vermoeide armen, daarom gingen ze weer naar beneden. down. Obviously, no charismatics in here. Geen charismatici hier. I love when I tell a joke in translation because the people who know my language laugh first, and then everybody else gets it a little bit later on. It's a double. You get a double whammy. It's sort of good. I like it. See, now they're not getting any of that. That's a shame. So we've all heard the statement, We hebben allemaal die uitspraak wel eens gehoord. and if by that what you're saying is there is nothing recorded in the Gospels where Jesus specifically addressed the word homosexuality, well, you'd be right. En als je daarmee bedoelt te zeggen dat Jezus in de evangeliën nooit het woord homoseksualiteit heeft genoemd, dan heb je gelijk. But I'll be perfectly honest with you. Whenever I hear someone say, well, Jesus never said anything about homosexuality, Maar ik zal heel eerlijk zijn, als ik iemand hoor zeggen, nou Jezus heeft nooit het woord homoseksualiteit genoemd, I know that I'm talking to someone who has never done any serious thought on this subject. dan weet ik dat ik te maken heb met iemand die hier nooit heel serieus over nagedacht heeft, over dit onderwerp. So that's a pretty strong statement to make. Dat klinkt misschien heel sterk als ik dat zo zeg. It is. Dat is ook zo. But anyone who for a moment reflects upon Jesus' general teaching about God's law, Maar iemand die ook maar een moment heeft nagedacht over Jezus' algemene onderwijs ten aanzien van Gods wet, will realize immediately that he had the very highest view of God's law. die zal meteen realiseren dat Jezus Gods wet heel hoog had zitten. He said he did not come to destroy the law, but to fulfill the law. Hij heeft gezegd dat hij niet was gekomen om de wet te vernietigen of te stoppen, maar om die te vervullen. And he said that anyone who taught others to break that law would be least in the kingdom of heaven. En Jezus heeft gezegd dat een ieder die anderen leert om de wet te breken of die wet niet te houden, dat die het kleinst zou zijn in het koninkrijk der hemelen. And even in the Sermon on the Mount, when he quotes from the law, En zelfs in de bergreden, wanneer hij de wet citeert, he's not saying there was something wrong with that. daar zegt hij niet dat er iets mis was met de wet. He was saying you need to go beyond just the letter to see what the spirit of the law was as it applies internally to you. Maar dan zegt hij juist dat je nog dieper moet gaan dan slechts de letter om te begrijpen wat de geest achter de letter is. Let's remember something. En laten we iets herinneren. As Dr. Robert Gagnon has demonstrated rather fully, Zoals ook Dr. Robert Gagnon heeft laten zien. you cannot find a single Jewish writing 200 years before Jesus or 200 years after Jesus that says anything positively about homosexuality. Je kunt geen enkel geschreven stuk tekst vinden vanuit de Joodse geschriften, nog 200 jaar voor Christus, nog 200 jaar na Christus, wat ook maar iets positiefs te zeggen heeft over homoseksualiteit. You could probably actually extend that hundreds of years either direction. I'm just being conservative. En je zou die tijdsperiode zelfs honderden jaren voor Christus en honderden jaren daarna kunnen oprekken. The point is that there was no dispute or argumentation about this issue. Maar waar het om gaat is dat dit hele onderwerp niet ter discussie stond. And if Jesus was who he claimed to be, En als Jezus daadwerkelijk was wie hij zei te zijn, and he knew the hearts of men and women, en hij kende de harten van de mensen, van de man en de vrouw om hem heen, did he not know that there were people
with those desires in his audience? Wist hij dan niet dat er mensen onder zijn toehoorders waren met zulke verlangens? And if there was something wrong with the Mosaic law on this subject, would he not have said something? En als er iets mis zou zijn geweest met de Mosaïsche wetten rondom dit onderwerp, zou hij het dan niet gezegd hebben? People who say Jesus didn't say anything about this is what they're really saying. Mensen die zeggen, Jezus heeft nooit iets gezegd over dat onderwerp homoseksualiteit, die zeggen eigenlijk dit. They're either denying that he truly was God in human flesh, Ofwel ze ontkennen dat Jezus daadwerkelijk God was die het vlees geworden is. or they're saying he was not brave enough to go against the standards of his day. Of ze zeggen dat Jezus niet dapper genoeg was om tegen de standaarden van zijn tijd in te gaan. Either one is utterly unworthy for any Christian believer to follow. Maar allebei die conclusies zouden ertoe leiden dat we God niet kunnen aanbidden. Now, I graduated from seminary, my first master's, in 1989. In 1989, toen heb ik mijn eerste mastersdiploma gehaald. How many of you did not exist when I graduated from seminary? Hoeveel van jullie leefden nog niet in dat jaar? I need a chair. Ik heb een stoel nodig. Thank you for making me feel old. I appreciate that. Dank jullie wel dat ik me nu oud voel. Now, when I graduated, I could not have told you off the top of my head the 6 major passages in the subject of homosexuality. Toen ik afstudeerde, toen had ik je niet kunnen vertellen uit mijn hoofd wat de 6 schriftgedeelten zijn die over homoseksualiteit spreken. I don't think it was ever discussed in an entire Master of Arts degree in theology. Daar werd gewoon eigenlijk nooit over gesproken tijdens een hele Master of Theology opleiding. We didn't talk about stuff like this back then. We spraken daar toen gewoon nog niet zo over. So we've been sort of catching up, to be perfectly honest with you. Dus we moeten nu opeens een hele inhaalrace doen. And so if you don't know off the top of your head these 6 texts, don't feel too badly. Dus als jij deze 6 teksten misschien uit je hoofd nog niet kent, dan hoef je je daar niet slecht over te voelen. But be aware, we can't remain ignorant of these things any longer. Maar wees je ervan bewust dat we niet langer naïef kunnen zijn rondom dit onderwerp. We need to at least understand specifically what the Bible says on this subject. We moeten op zijn minst begrijpen wat de Bijbel zegt over dit onderwerp. Because the number of books coming out trying to dispute every one of these texts every year in English is amazing. Want er komen elk jaar heel erg veel boeken uit die elk van die 6 teksten probeert te weerleggen. I've lost track of how many books I have had to read or at least listen to in audio on this particular subject. Ik ben inmiddels de tel kwijtgeraakt van hoeveel boeken ik heb geprobeerd te lezen of te beluisteren die over dit onderwerp gaan. And I can't keep up with them. There are so many that are coming out. En ik kan ze niet meer bijhouden, zoveel komen eruit. So what text are we talking about? Dus over welke teksten hebben we het? Well, in the time I have, I'm going to focus specifically upon like 3.5 of them. In de tijd die ik heb, ga ik specifiek me concentreren op 3,5 van die teksten. And you'll see how that breaks down and why I'll do that in just a moment. En je zult straks ook zien waarom ik juist daarop focus. The one that I won't have time to go deeply into right now is the story of Sodom and Gomorrah in Genesis chapters 18 and 19. Degene waar ik nu niet veel dieper op in zal gaan, omdat er geen tijd voor is het verhaal van Sodom en Gomorra uit Genesis 18 en 19. For our English speakers, I did co-author a book 18 years ago entitled The Same-Sex Controversy. Voor degenen onder ons die Engels kunnen, ik heb een boek geschreven ongeveer 18 jaar geleden, genaamd The Same-Sex Controversy. And while much has changed since then, the Bible hasn't. En ook al is er misschien veel veranderd sindsdien, de Bijbel is niet veranderd. And our focus was upon these specific texts. En we hebben ons in dat boek geconcentreerd op die 6 specifieke teksten. And so there is an extended discussion, an entire chapter in fact, on the subject of Sodom and Gomorrah. En in dat boek staat ook een heel hoofdstuk over Sodom en Gomorra. But to do it justice would take me more time than the other texts which
I find to be absolutely central to any meaningful discussion. Maar om recht te doen aan die teksten heb ik meer tijd nodig dan voor die andere teksten. So, the other two primary texts in the Old Testament are found in the book of Leviticus. En de twee andere primaire teksten vanuit het Oude Testament vinden we in het boek Leviticus. In chapters 18 and 20. Leviticus hoofdstuk 18 en hoofdstuk 20. Now, you need to understand that that is the section called the Holiness Code. En het is belangrijk dat je begrijpt dat dat het gedeelte is wat de holiness, de heiligheidscode genoemd wordt. And so, the normal objection that you will get from people today En het normale tegenargument wat je hoort vandaag de dag van mensen is that you Christians are being selective as to which verses you'll believe and which verses you won't. is dat jullie christenen selectief zijn ten aanzien van welke versen je wel accepteert en welke niet. And so there are texts in here about not wearing mixed clothing that has different fibers in it. Want er staan hier teksten over dat je geen kleding mag dragen van twee verschillende stoffen of textielsoorten. And so they'll say, see, you don't care about that anymore, but you're caring about this part, which means you're not being fair and consistent. En dus zeggen ze, zie je, jij geeft helemaal niet om die tekst over twee textielsoorten, maar wel over die andere tekst. En dus ben je niet consistent. A few years ago, I did a 35 sermon series on the Holiness Code. Een aantal jaar geleden heb ik een 35 delen serie preken gehouden over de heiligheidscode. Which is still available on sermonaudio.com if you're interested in English anyways. En die is nog steeds te beluisteren op sermonaudio.com. And I did not skip any of the difficult texts. None of them. En ik heb geen één van de moeilijke teksten overgeslagen. Geen één. We do have to seriously understand and develop a way of presenting the continued validity of God's law today. En we moeten wel een manier vinden om te laten zien hoe de wet van God voor vandaag de dag nog steeds van toepassing is. But what's interesting to me is that people who will just simply dismiss Leviticus 18 and Leviticus 20. Maar het lijkt erop, in mijn beleving, dat mensen die bereid zijn om gewoon Leviticus 18 en 20 opzij te schuiven, contradict themselves in the process. dat die ook zichzelf daarmee tegenspreken. There was one Baptist theologian in the United States who changed his views on this subject. Er was één baptistentheoloog die van gedachten veranderde over dit onderwerp. And I remember one of his statements was that we need to listen to Jesus more than we need to be quoting from the book of Leviticus. En ik weet nog dat een van zijn uitspraken was dat we meer moeten luisteren naar de woorden van Jezus dan naar die hoofdstukken van Leviticus. And yet, one of Jesus's favorite books to quote from was En toch was een van Jezus' favoriete boeken om te citeren Leviticus. Leviticus. And in fact, when Jesus says the greatest commandment is to love God, and then what? Love your neighbor as yourself. Sterker nog, wanneer Jezus zegt dat het grootste gebod is om God lief te hebben en als tweede je naaste als jezelf lief te hebben. Love your neighbor as yourself is found where? Je naaste lief hebben als jezelf. Waar vinden we dat? Leviticus chapter 19. Leviticus hoofdstuk 19. Right between 18 and 20. Precies tussen hoofdstuk 18 en 20. So you need to be careful to recognize how central these passages were to the New Testament writers and to Jesus himself. Dus je moet erg voorzichtig zijn met zulke uitspraken en erkennen hoe centraal deze hoofdstukken stonden voor de Nieuwtestamentische schrijvers. So in Leviticus 18:22, in Leviticus hoofdstuk 18 vers 22, we read, "You shall not lie with a male as one lies with a female. It is an abomination." Daar staat, u mag niet slapen met een mannelijk persoon zoals u met een vrouw slaapt. Dat is een gruwel. Now it is important to notice, just looking at the language, En het is belangrijk dat je ziet als je kijkt naar deze taal, that term toeva, abomination, dat die term toeva, gruwel,
can be used in a number of different ways for different actions in the human experience. Gebruikt kan worden op verschillende manieren voor verschillende acties in de menselijke ervaring. But in Leviticus 18, there is only one action to which it is attached, and that is to male homosexuality. Maar hier in dit vers is er maar één, en in dit vers is maar één manier waarop het wordt toegepast, en dat is in betrekking op mannelijke homoseksualiteit. Now, I would ask you just make a brief note here. En ik wil dat je hier een aantekening van maakt. The term in the Greek translation of the Old Testament. Deze term vertaalt naar de Griekse vertaling van het Oude Testament. Now you might go, you're getting a little deep here. Dan zeg je, oei, dat gaat wel heel diep hier. Waar heb je het over? Trust me, those who are attempting to deny the Bible's teaching on this subject will go just as deep themselves. Vertrouw me als ik zeg dat degenen die juist voor homoseksualiteit vanuit de Bijbel vechten, net zo diep gaan. We need to be willing to roll up our sleeves and do a little bit of extra work. Wij moeten bereid zijn om onze mouwen op te rollen en hard te werken om te begrijpen wat de Bijbel leert. The Old Testament, with just a few exceptions, a few chapters, was written in the Hebrew language. Het Oude Testament, met uitzondering van een aantal hoofdstukken, is geschreven in het Hebreeuws. And the New Testament was written in what was called Common Greek. En het Nieuwe Testament is geschreven in wat genoemd werd het gewone Grieks. Around 200 years before Jesus, Maar in de tijd van 200 jaar voor Christus, a process was begun where the Hebrew Old Testament was translated into the Greek language. 200 voor Christus werd er begonnen met het vertalen van het Hebreeuwse Oude Testament naar het Grieks. And that Greek translation of the Old Testament became the Bible of the early church. En die Griekse vertaling van het Oude Testament, dat werd de Bijbel voor de vroege christelijke kerk. The vast majority of times when the New Testament writers quote from the Old Testament, En in een grote meerderheid van de gevallen waarin de Nieuwtestamentische schrijvers het Oude Testament citeren, they're quoting from the Greek Septuagint, not from the Hebrew. citeren ze vanuit de Griekse vertaling van het Oude Testament en niet vanuit het Hebreeuws. Which makes sense because the people they're writing to, what do they have? They have the Greek translation of the Old Testament. En dat is ook logisch, want de mensen aan wie ze schrijven, die hebben ook die Griekse vertaling van het Oude Testament. And in this passage, En in dit schriftgedeelte, when the text speaks of men, it uses the term arsenos. wanneer de tekst spreekt in het Grieks over man, dan wordt de term arsenos gebruikt. And when it speaks of lying with, En wanneer er wordt vertaald slapen of liggen bij, it uses the Greek term koiteo, dan wordt daar de Griekse term koiteo voor gebruikt. which basically means to lie in bed with, to engage in sexual intercourse with. En dat betekent dus samen in bed liggen of seksuele gemeenschap bedrijven. So keep in mind those two terms where all of us are plenty smart enough to remember two Greek words. Dus onthoud die twee Griekse woorden. Dat kunnen we allemaal wel doen. Daar zijn we slim genoeg voor. Arseno en koites. And he repeated them for me. So those are the two terms. Write them down. Keep them in mind. They're going to become important in just a few minutes. All Dat right? zijn de twee termen. Onthoud ze, want straks komen ze terug. Now, my time is brief, so I will just summarize. Mijn tijd is kort, ik zal het samenvatten. But if you read Leviticus 18 in its entirety, Maar als je Leviticus hoofdstuk 18 in zijn geheel leest, you'll discover that it's different than Leviticus 20. dan ontdek je dat het anders is dan Leviticus hoofdstuk 20. Leviticus 20 is the law being given to the nation of Israel, Leviticus hoofdstuk 20, dat is de wet die gegeven wordt aan Israël. but Leviticus 18 is in a different context. Maar in Leviticus hoofdstuk 18 zien we een andere context. If you read Leviticus 18, it's talking about the things that the nations did that polluted the land.
Als je Leviticus hoofdstuk 18 leest, dan zie je dat het gaat om de dingen die de heidenvolken deden, waardoor het land verontreinigd raakte. This was what laid the foundation for God driving these nations out of the land. En dat was ook het fundament, de reden waarom God die natieën uit hun land verdreef. So this isn't just Jewish law for the Jewish people. Dus dit is niet alleen maar Joodse wetgeving voor het Joodse volk. This isn't just cultic law or law for priests or anything like that. Dit is niet alleen maar de wet voor de priesters of zoiets. This is a description of a universal moral law that had been violated by the nations and God judged them for it. Nee, dit is een beschrijving van een universele, morele wet die door heidenen werd overtreden en waarvoor God ook heidenvolken veroordeelde. This is vitally important Dit is heel belangrijk. because so many of those that dismiss the relevance of these texts do so by simply saying, that was just the law for the Jews, it's not relevant to us. Het is belangrijk omdat heel veel voorvechters van tussen haakjes christelijke homoseksualiteit zeggen, deze wet was alleen maar voor de Joden, niet voor ons vandaag de dag. Look just 2 verses after the one that we read. Kijk 2 versen verder dan het vers wat we gelezen hebben. Do not defile yourselves, this is verse 24, do not defile yourselves by any of these things, for by all these the nations which I am casting out before you have become defiled. U mag uzelf niet verontreinigen met al die dingen, want de heidenvolken die ik voor u uit ga verdrijven, hebben zich met al die dingen verontreinigd. So for the rest of the history of Israel, this is the normative law. Dus voor de rest van de geschiedenis van Israël is dit de norm, is dit de standaard. This is considered to be the valid understanding of the Mosaic law all the way to the days of Jesus. Dit is helemaal tot aan de dagen en de tijd van Jezus wordt dit gezien als de enige juiste uitleg van deze versen. There is absolutely no evidence anywhere of any Jewish rabbi or anyone else disputing the absolute interpretation of this text related to homosexuality. Er is geen enkele reden om te denken dat er een andere uitleg is, door wat voor Joodse rabbi of wie dan ook, dan de uitleg die ik heb gegeven ten aanzien van het verbod op homoseksualiteit. All the way through the ministry of Jesus and into the writing of the New Testament. Helemaal tot aan de bediening van Christus en het schrijven van het Nieuwe Testament. Now again, in light of time, turn with me quickly to Romans chapter 1. Nou, in het licht van de tijd gaan we snel door naar Romeinen hoofdstuk 1. And here we have one of the most foundational texts in all of Scripture for understanding sin in the experience of mankind. En daar zien we een van de meest fundamentele teksten die nodig is om de zonde in zijn algemeenheid van de mensheid te begrijpen. This is a text that, to be honest with you, if someone were to ask me, why do you believe the Bible is miraculous? Als iemand mij zou vragen, waarom geloof jij dat de Bijbel een wonder is? Dan zou ik zeggen, I would point to Romans chapter 1 as one of my first examples. Romeinen hoofdstuk 1 is daar mijn eerste voorbeeld voor. In a matter of sentences, the apostle lays out the human condition. In slechts een paar zinnen legt de apostel de toestand van de mens uit. With insight and depth that goes all across the spectrum of societies and nations. Met zoveel inzicht en met zoveel diepte die dwars door alle samenlevingen heen door hem gezien wordt. What he said then remains absolutely true to this day. Wat hij toen heeft geschreven, dat blijft ook vandaag de dag absolute waarheid. But we must understand the overarching argument the apostle gives. Maar we moeten begrijpen wat het onderliggende argument is wat de apostel hier gebruikt. Otherwise we'll fall into a very common trap. Anders zullen we in een hele gebruikelijke valstrik lopen. There are many who look at Romans 1, they say
There's all sorts of sins mentioned in Romans 1. Er zijn heel veel mensen die kijken naar Romeinen hoofdstuk 1 en zeggen, ach, maar er zijn allerlei soorten zonden die daar genoemd worden. Beginning of verse 29, you have one of Paul's longest vice lists. Als je begint vanaf vers 29, dan zie je een van Paulus' langste lijsten van zonden. And so that just means that homosexuality is just one of a long list of sins. En dus zeggen ze, is homoseksualiteit slechts één van vele zonden. That actually misses the order in which Paul presents the text. Maar als je dat zegt, dan mis je eigenlijk de orde die Paulus heeft aangebracht in deze tekst. Now again, I don't have time to go all through it this afternoon. Ik heb geen tijd om daar helemaal doorheen te gaan met jullie. I have written a book called The God Who Justifies. Maar ik heb een boek geschreven genaamd De God die rechtvaardigt. And there's an entire chapter that goes maybe too in-depth for some people into this very text. En daarin vind je een heel hoofdstuk wat gaat over Romeinen hoofdstuk 1. Though I don't know that you could go too in-depth into what Paul says here. Maar ik weet niet of dat je daar heel diep in kan duiken. But what the overarching argument is this. Maar het onderliggend argument van Paulus is dit. Paul presents God's work of creation. Paulus presenteert Gods scheppingswerk. And that creation testifies that he is God and makes us accountable to honor and glorify him as God. En Paulus laat zien dat juist die schepping en dat scheppingswerk demonstreert dat er een schepper is, een God is en dat wij die God zouden moeten danken en verheerlijken. He says that he has made this clear by the things which are made. En Paulus zegt dat God dat heeft geopenbaard uit de dingen die geschapen zijn. He is not saying that everything we can know about God is revealed in the stars or the trees or in your sweet little puppy dog. Paulus zegt niet dat alles wat we van God kunnen leren of weten geopenbaard is in de schepping, in de sterren of in een puppy. However, we are held accountable to thank him as God and to honor him as God by what we see around us and within us. Maar vanwege datgene wat we rondom ons en binnenin ons zien van de schepping, zijn we wel verantwoordelijk voor God om hem te danken en te verheerlijken volgens deze tekst. But man refuses. Maar de mens weigert dat te doen. And instead elevates the created things to the order of the creator. En in plaats daarvan verheft de mens de geschapen dingen naar het niveau van de schepper en maakt die dingen tot God. We call this idolatry. Dat noemen we afgoderij. And he specifically says that even though we see clearly the evidence of God's existence, En hij zegt specifiek dat ook al zien wij de bewijzen voor Gods bestaan, we suppress that knowledge. dat we die kennis onderdrukken. Now that term to suppress, you can't suppress something that you don't already have. En dat woord onderdrukken, dat is iets wat je niet kunt doen tenzij je iets hebt om te onderdrukken. It's like during the summer, I imagine up here, the 2 weeks during the summer where you can actually go swimming and it feels good. Het is als het ware dat jullie misschien in Nederland 2 weken kunnen zwemmen in de zomer als het lekker weer is. Where I live, pools get so hot by August. Maar waar ik vandaan kom, in Phoenix, Arizona, daar zijn de zwembaden zo heet in augustus. That it's like taking a bath. Het is net alsof je een bad neemt. Seriously, the water in your swimming pool in the ground in August Het water in je zwembad in de grond in augustus will be about 38 degrees Celsius. is ongeveer 38 graden Celsius. Yeah. That's refreshing. Dat is niet heel verfrissend. Not really. So, but we get to swim a whole lot more often than you guys do. But when you do, you take one of those beach balls in the pool. Maar wij zwemmen dus veel meer dan jullie waarschijnlijk. Maar als je dan gaat zwemmen, dan neem je zo'n strandbal mee het water in. And you try to keep it underwater, right? En je probeert hem onder het water te drukken. Now, what happens if you stop putting out energy to keep that down there and move your hands? En wat gebeurt er dan als je die bal onder water probeert te houden en dan op een gegeven moment stopt met duwen en hem loslaat? It shoots right back out of the water, right? Dan schiet hij met grote kracht weer het water uit, toch?
So you have to suppress it. You have to be actively and constantly pushing that ball down in the water, or it will naturally just pop straight back up. En dus moet je hem voortdurend onderdrukken, onder water duwen, om te voorkomen dat hij naar boven schiet. That's how clear God's revelation is about his existence. En dat is hoe duidelijk Gods openbaring is ten aanzien van zijn eigen bestaan. So what Paul says is, we've exchanged the truth of God for a lie. Dus wat Paulus zegt is dat wij de waarheid van God verruild hebben voor een leugen. So we suppress the knowledge of God and instead we start worshiping things in the created order. En dus onderdrukken we de kennis van God en gaan in plaats daarvan dingen vanuit Gods schepping aanbidden. And so the result is a twisting and a turning of the relationship of the creator and the creature. En het resultaat is dat je een omdraaiing krijgt in de relatie tussen de schepper en het schepsel. We take the precious gift of God and we exchange it for a lie so that we can engage in idolatry. We nemen God en het kostbare geschenk wat hij is en verruilen dat eigenlijk voor iets uit de schepping, zodat we in afgoderij vervallen. Now, idolatry can take lots of different forms. En afgoderij kan allerlei vormen aannemen. It's not always worshiping some kind of an idol. Het is niet altijd dat je een bepaald afgodsbeeld dient. The atheist who worships his own intellect is engaging in idolatry just as much as the person who bows down before a hideous idol in New Guinea. De atheïst die zijn intellect als zijn god heeft gemaakt, die is net zozeer een afgodendienaar als een heiden uit Nieuw-Guinea die zich voor een beeld neerbuigt. And false religion is another way in which we engage in that suppression of God's truth. En ook valse religie is een manier om de waarheid van God te onderdrukken. So the point is that in the argument that Paul presents, Dus het punt is dat in dat onderliggende argument van Paulus hier, he says that God gives people over in their idolatry to dishonoring desires. daar staat dat God deze mensen in hun afgoderij overgeeft aan onterende begeerten. We are made in the image of God and should therefore reflect his glory. We zijn geschapen naar het beeld van God en moeten daarom ook eigenlijk zijn heerlijkheid weerspiegelen. But when we suppress that knowledge, then we are given over to desires that actually degrade us. Maar wanneer we dat onderdrukken en wanneer we afgoden gaan dienen, worden we overgegeven aan begeerten die ons onteren. And so verses 26 and 27 En dus zie je in vers 26 en 27 are part of an argument. een onderdeel van dat argument. They are an argument that demonstrates just how far the twisting goes in man's experience. Het gaat in dat argument erom hoe ver de mens is gevallen in het verdraaien van die scheppingsorde. And so in verse 26 he says, likewise, verse 26. For this reason, God gave them over to dishonorable passions. Dan staat er in vers 26, daarom heeft God hen overgegeven aan oneervolle hartstochten. And though I can't prove it 100%, I think I can make a real strong argument that the best way to understand what he says next is, for even their women. En het beste uitleg die ik kan geven over wat er daarna komt is, want zelfs hun vrouwen. There is even a sense on the part of the apostle that this twistedness goes so far that even their women exchanged the natural for that which is against nature. Het is alsof de apostel zijn verbazing erover uit wil spreken dat zelfs hun vrouwen die natuurlijke omgang hebben vervangen door de tegennatuurlijke. And I think the reason that he uses that language is because of the strength and the power and yes, the beauty of the maternal instinct. En ik denk dat de reden dat de apostel zulke sterke taal gebruikt is tegen de kracht en ook de schoonheid van
het moederinstinct van de vrouw. When you think of what a mother will do for her child, Als je nadenkt over wat een moeder allemaal wil doen voor haar kind. what kind of force could cause her to give up that maternal role for something that can never make her a mother? Wat voor krachtig iets zou haar ertoe bereid maken om die moederrol op te offeren? Likewise, also, the men, En dan staat er in vers 27, en evenzo hebben ook de mannen. and guess what the Greek term here is? En wat denk je dat het Griekse woord is wat hier gebruikt wordt? If you made a note earlier on, Als je het eerder hebt opgeschreven, same term. hetzelfde woord. Here in the plural. Hier in het meervoud. The men abandoning the natural usage of the woman, De mannen die de natuurlijke omgang met de vrouw op hebben gegeven, burned with desire one for another. en zijn in wellust voor elkaar ontbrand. Now, please don't skip over that, as uncomfortable as it might be, Sla dat nou niet over, ook al is het ongemakkelijk om het te lezen. because one of the most common attempts to remove this text from the discussion Want een van de meest voorkomende pogingen om deze tekst te verwijderen uit de discussie is to say that all this has reference to were rich Roman men that could buy boy servants to have sex with in the first century. is door te zeggen dat rijke Romeinse mannen in de eerste eeuw kleine jongetjes kochten om een soort seksslaven te zijn. But notice what it says. Maar dat is niet wat er hier staat. This is mutual between the partners here. Het is iets wederzijds hier, iets wederkerigs. They burn with desire one for another. Ze zijn in wellust voor elkaar ontbrand. Not just an older man for a younger boy. Niet alleen maar een oudere man met een jonger jongetje. Men with men, same term again, Mannen met mannen, dezelfde term. doing that, working that which is shameful. Doen schandelijke dingen. Indecent acts, receiving in their own persons the due penalty of their error. En ontvangen het gepaste loon voor hun dwaling in zichzelf. I honestly could not, in the time frame that we have, even go over a representative sample of all of the excuses that have been cooked up to get around Romans 1. In de tijd die ik heb, kan ik niet eens een klein tipje oplichten van de hoeveelheid excuses die mensen bedacht hebben om hier onderuit te komen. Let me just put it this way. Maar laat me dit zeggen. If you use the same rules of interpretation Als jij dezelfde regels voor schriftuitlegging gebruikt to walk through Romans 1 om door Romeinen hoofdstuk 1 heen te gaan, that you would use anywhere else in the New Testament on any other subject, die je zou toepassen op elke andere plek in het Nieuwe Testament voor welk ander onderwerp dan ook. that you would use in Romans 3 on justification, Bijvoorbeeld in Romeinen 3 als het gaat om rechtvaardiging, in the Gospels on the subject of the resurrection, in de evangeliën ten aanzien van de opstanding, whatever it might be. wat het ook is. If you use the same rules of interpretation, Als je dezelfde regels van interpretatie toepast, you will see that Paul is drawing from the creation narrative in Genesis 1 through 3 dan zie je dat Paulus hier toepassing maakt en terug betrekking maakt op Genesis hoofdstuk 1 tot 3, de schepping. The language he uses comes from Genesis. De taal die hij gebruikt komt vanuit Genesis. Hence, the natural that's referred to here is the natural created order of male and female. Dus wanneer het hier gaat om natuurlijke omgang, dan gaat het om de natuurlijke scheppingsorde van man en vrouw. And that verses 26 and 27 are specifically on the subject of homosexuality. En dan gaan vers 26 en 27 duidelijk over het onderwerp van homoseksualiteit. That it is using it as an example of dishonoring passions. En dat het toegepast wordt als een voorbeeld van onterende begeerten. And is an illustration of his argument that the twisting of the creator-creation relationship
goes all the way to the core of our being. En als voorbeeld dat het verdraaien van de schepper-schepselrelatie helemaal doorwerkt in het verdraaien van de kern van ons wezen. And in all probability, En naar alle waarschijnlijkheid, verse 27 is probably verse 26 is probably the only direct reference to what is called lesbianism in the Bible. naar alle waarschijnlijkheid is vers 26 de enige plek in de Bijbel waar je een verwijzing ziet naar lesbische relaties. There are numerous homosexual biblical scholars that we can cite that will confirm everything I just said. Er zijn genoeg homoseksuele Bijbelse schriftgeleerden die alles wat ik tot nu toe gezegd heb zullen bevestigen en beamen. Now, again, time is our master. Maar onze tijd is kort. And so I want you to keep in mind the terms that we noted before. En dus wil ik dat je nogmaals die termen herinnert die we net genoemd hebben, die woorden. And turn with me to 1 Corinthians chapter 6. En dan gaan we naar 1 Korinthe hoofdstuk 6. Now, quick contextual background. Even snel een opmerking over de context. In the previous chapter, chapter 5, In het vorige hoofdstuk, hoofdstuk 5, Paul had rebuked the Corinthians because something terrible was going on amongst them. daar had Paulus de Korinthe-gemeente terechtgewezen omdat er iets verschrikkelijks was gebeurd. There was a publicly known example of an incestuous relationship. Er was een openbaar geval van incest in de gemeente. And Paul rebukes them and says, even the pagans know better than this. En Paulus die wijst die gemeente terecht en zegt, zelfs de heidenen weten beter dan dit. He says, you know this is sin. You should have mourned about this. Hij zegt, jullie weten dat dit zonde is. Jullie hadden hierover moeten rouwen. Well, how should they have known it was sin? Maar hoe hadden ze moeten weten dat het zonde is? Because the Mosaic law in Leviticus 18 and 20 said it was. Omdat de Mosaïsche wet in Leviticus 18 en 20 had gezegd dat het zonde was. Interesting that the apostle would hold a New Testament church to the moral law. Interessant dat een apostel een nieuwtestamentische gemeente houdt aan die Mosaïsche wet. In the very same context of what we're about to see. In dezelfde context als datgene wat we nu gaan lezen. And so Paul warns them in verse 9, do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? En in 1 Korinthe 6 vers 9, daar waarschuwt Paulus de gemeente en zegt, weet u niet dat onrechtvaardigen het koninkrijk van God niet zullen beërven? He says, do not be deceived. Hij zegt, dwaal niet. Normally when Paul says do not be led astray or deceived, that means he knows there's going to be someone who's going to come along and teach opposite to this. Normaaliter, wanneer Paulus zegt dwaal niet, dan zegt hij dat omdat hij weet dat er dwaalleraren op zullen staan die wel dwalen. He says those who engage in all of the activities known as porneia, sexual sin. Hij zegt, degenen die zich schuldig maken aan de zonde van porneia, van ontucht, seksuele onreinheid, They will not inherit the kingdom of God. die zullen het koninkrijk van God niet beërven. Neither will those who engage in idolatry. Noch degenen die zich schuldig maken aan afgoderij. Now there's a whole list of sins here that would have been common in Corinth in that day. Er staat daar een hele lijst van zonden die veel voorkwam in Korinthe in die tijd. Corinth had numerous pagan temples. Korinthe had heel veel heidentempels. And all sorts of things happened in those temples that you'd expect in pagan temples. En er gebeurden in die tempels allerlei dingen die je ook zou verwachten in heidense tempels. There was a tremendous amount of religious prostitution in those temples. Er was een hele hoop religieuze prostitutie gaande in die tempels. So this would have been a place where if someone wanted to set up shop and say, hey, I'll give you a Christianity that you can still enjoy your sexual pleasures, this would be the place to do it. Dus als er een plaats was op de wereld waar de mensen wel oren zouden hebben naar een evangelie wat zou zeggen, je kunt christen zijn en toch al die onreinheid bedrijven, dan was het in Korinthe. And so when he goes through this list, Dus wanneer hij deze lijst doorneemt, about sexual sins, adultery, idolatry,
over ontuchtplegers, afgodendienaars, overspelers. What he's saying is, you all know what these things are because you used to live in this lifestyle. Wat hij zegt is, jullie weten wat deze dingen zijn, want jullie leefden zelf vroeger in deze leefstijl. But then at the end of verse 9 is the controversial phrase. Maar dan aan het eind van vers 9, daar komt een controversiële opmerking. It is only controversial because of the day we live in. Dat is alleen maar controversieel vanwege de tijd waarin wij leven. It really wasn't controversial to Christians up until about 50 years ago. Het was tot 50 jaar geleden helemaal niet controversieel wat het betekende. Now, depending on what translation you will be utilizing, Afhankelijk van welke vertaling je gebruikt, the last two behaviors or sins that are listed zijn het de laatste twee gedragingen die worden geformuleerd hier. The terms are malakoi Daar worden de termen gebruikt malakoi and arsenokoitai. en arsenokoitai. Now, some translations will render that as soft or effeminate. Sommige vertalingen vertalen dat als zacht of verwijfd. The first word. Het eerste woord. En Hier dan staat schandknapen. And then the second word as homosexuals. En het tweede woord als homoseksuelen. Another way to understand it that I think is compellingly strong. Een andere vertaling is misschien nog wel sterker. From a scholarly perspective. Vanuit Bijbelstudieperspectief. Is that what you have here are the active and passive participants in a male homosexual relationship. Want waar het om gaat dan is de passieve en actieve deelnemer van een homoseksuele relatie. So some translations will simply take both terms, put them together as homosexuals, just as a general description. Dus sommige vertalingen nemen die twee woorden, voegen ze samen en vertalen het als homoseksuelen, als een algemene beschrijving. Now, the third verse in the New Testament is 1 Timothy 1:10. Het derde vers wat hierover gaat in het Nieuw Testament is 1 Timotheüs 3 vers 10. The reason I'm not going there is because it uses the same term as here at the end of verse 9. Maar de reden dat ik daar nu niet naartoe ga is omdat dezelfde term wordt gebruikt als hier, afhankelijk van je vertaling aan het eind van vers 9 of halverwege vers 10. So what we cover here will be relevant to that text as well. Dus wat we hier zeggen, dat heeft ook betrekking op 1 Timotheüs 3. But remember the terms I asked you to write down? Maar weet je nog welke twee woorden ik heb gevraagd aan je op te schrijven? In Leviticus 18 you have arsenos and koiteo. In Leviticus 18 heb je de woorden arsenos en koiteo. The term that is found in 1 Corinthians 6:9 is arsenokoitai. En de term die hier gevonden wordt in 1 Korinthe 6 vers 9 of 10 is arsenokoitai. As far as we can tell, En voor zover we kunnen zeggen, this is the first time this word is used in our literature that we continue to have today. is dit de eerste keer dat dit woord in de literatuur die we nog hebben vanuit de oudheid wordt gevonden. Is it possible that Paul coined the phrase? Is het mogelijk dat Paulus het woord zelf heeft uitgevonden? There are some other places where it's possible that he did. Er zijn ook wat andere plaatsen waar hij dat mogelijk gedaan heeft. Was there maybe a rabbi that Paul knew that had already used that terminology? We just don't have his writings. Was er misschien een andere rabbi in de tijd van Paulus die dat woord al eens had gebruikt, van wie we misschien zijn geschriften niet hebben? We're not sure, but the one thing we can know Dat weten we niet zeker, maar wat we wel zeker kunnen weten is that the apostle Paul was deeply invested, was deeply familiar with the Greek translation of the Old Testament. is dat de apostel Paulus heel goed op de hoogte was van de Griekse vertaling van het Oude Testament. And it is impossible to come to the conclusion that Paul didn't know that in Leviticus chapter 18, arsenos and koiteo were used in the prohibition against homosexuality. En het is onmogelijk en onvoorstelbaar dat apostel Paulus niet zou hebben geweten dat in Leviticus hoofdstuk 18 die twee woorden arsenos en koiteo gebruikt werden om homoseksualiteit te beschrijven. And so what is being referred to here is not a questionable thing. Dus datgene wat hier in 1 Korinthe 6 bedoeld wordt, staat niet ter discussie.
And there are again numerous homosexual scholars that agree. En er zijn voldoende en meer dan genoeg homoseksuele bijbelgeleerden die het helemaal met mij eens zijn. But here's what's important to note. Verse 11. Maar dit is wat belangrijk is om te weten, wat er staat in vers 11. And such were some of you. Sommigen van u zijn dat wel geweest. But Maar you were washed. u bent schoongewassen. You were sanctified. U bent geheiligd. You were justified in the name of the Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God. U bent gerechtvaardigd in de naam van de Heer Jezus en door de geest van onze God. That whole list of sins that will not inherit the kingdom of God Die hele lijst van zonden waarmee je het koninkrijk van God niet zult beërven, can be repented of by turning in faith to Jesus Christ. daarvan kun je je bekeren wanneer je in geloof wendt tot Jezus Christus. The apostle is saying to the church at Corinth, De apostel zegt tegen de gemeente in Korinthe: you know your history. jullie kennen jullie geschiedenis. You know what you've come out of. Jullie weten waar jullie vandaan komen. You know you cannot continue in those behaviors. Jullie weten dat jullie niet door kunnen gaan in dat gedrag. You have been washed. You have been sanctified. Je bent schoongewassen, je bent geheiligd. That little verb, such were some of you, Dat kleine woord, sommigen van u zijn dat geweest, cannot be translated such are some of you. kun je niet vertalen als sommigen van jullie zijn dat nu. Why do I emphasize that? Waarom benadruk ik dat? I don't know about here, but I know in my own country Ik weet niet hoe het hier is, maar ik weet wel hoe het in mijn eigen land is. there is a huge movement Er is een enorme beweging to promote the idea om het idee te benadrukken that you can continue to identify yourself by dat je door kunt gaan om jezelf te identificeren met and live in the behavior of en doorgaan met leven in het gedrag van a homosexual lifestyle een homoseksuele leefstijl. and be a honorable church attending good Christian. En tegelijkertijd een eerbare, goede, kerkbezoekende christen kunt zijn. I'm not talking about the other movement where there are people that say, yes, I experience these feelings, but I will not act upon them. I'm not even talking about them right now. Ik heb het niet over die beweging van mensen die zeggen: ja, ik ervaar deze gevoelens, maar ik handel er niet naar. Daar heb ik het niet over nu. And so that's why you can see numerous Protestant denominations in the United States today blessing these relationships, blessing same-sex marriage, and saying it's perfectly fine. En daarom zie je vandaag de dag ook in de Verenigde Staten heel veel protestantse kerken waar deze homoseksuele relaties worden gezegend, worden erkend en worden geaccepteerd in de kerk. I've checked the manuscripts. Ik heb gekeken naar de manuscripten van deze tekst. One of the main areas of my study is called textual criticism. Een van mijn expertisegebieden is het gebied van de tekstkritiek. I'm doing a PhD right now En ik promoveer op dit moment in a very specialized field of textual critical study. binnen een heel specifiek veld binnen de tekstkritiek. There are no manuscripts anywhere that say, and such are some of you. En er zijn in het geheel geen manuscripten te vinden die zeggen: zo zijn sommige van jullie. It's all past tense. Het is allemaal verleden tijd. Sommige van u zijn dat wel geweest. But folks, that's the good news. Maar mensen, dat is het goede nieuws juist. It is good news of the gospel Het is het goede nieuws van het evangelie that anyone in that list, idolaters, thieves, drunkards, dat iedereen in die lijst, afgodendienaars, overspelers, dronkaards, can all be washed and sanctified and justified by faith in Jesus Christ. dat ze allemaal schoongewassen, geheiligd en gerechtvaardigd kunnen worden in de naam van de Heer Jezus. This is not a negative text, this is a positive text. Dit is geen negatieve tekst, dit is een positieve tekst. I have unfortunately met Christians who have concluded
that there are certain sins that are so bad, God can't forgive them. Ik heb helaas meegemaakt dat ik christenen heb ontmoet die zeggen er zijn bepaalde zonden zo erg dat ze niet door God vergeven kunnen worden. That runs straight against verse 11 of 1 Corinthians 6. Maar dat gaat volkomen in tegen vers 11 van 1 Korinthe hoofdstuk 6. There were members of the Corinthian church that had been involved in all of the lifestyles that Paul mentions beginning at verse 9. Er waren leden van de gemeente in Korinthe die betrokken waren geweest bij al die zondige leefstijlen die in vers 10 beschreven staan. But they did not continue in that lifestyle. Maar ze gingen niet door in die leefstijl. Now, very briefly, Heel kort. recently there's been a controversy in my, well, it's an ongoing controversy